Ja, wij lopen achter Louieke aan. En Louieke blijkt dus de zoon te zien van een kunstenares. En we hebben het al 2 keer het werk van haar in dit programma gehad. Dus dat verzin je toch niet? Dat verzin je niet. En, we gaan even onze familie overvallen. Hoi. Ja, god nee, hallo. Wat ga je nou doen? Ja, Ja, maar zeg het maar. hij heeft het niet gedaan. Hij heeft het gedaan. Hij heeft het niet gedaan. Het busje stond buiten. En toen op een gegeven moment vroeg ik van, ja, maar als er geen niet woens en dat busje is die tegenstalt, wie kunt het dan dat ze geen dat busje kan stallen? En toen zei hij van, nou, ik ben hier opgegroeid. Ja. En toen dacht ik bij mezelf van, ja, maar wacht eens even. Ik ken die. Nou ja, kennen, we zien geen vriend of zo, maar we hebben elkaar een paar keer ontmoet. Zeker. Hè? Ja. En dat was heel aangenaam. Maar ik kan, zeg ik net tegen Louieke, ik kan de cirkel rondmaken. Ja. Ik heb 2 keer een pulke van dich in het programma gehad. Ja, dat klopt. En nu hebben we het brein achter de pulkes. Schumacher, Ja. ja, pas zo. Mooi. Het brein achter de pulkjes. Ja, wie maar leuk kijk, is hoe dat? gebeurt het? Ja, dat is wel heel leuk, ja, dat is toevallig. Kwam ze in even? Ja, en wie zo in het busje stond met de deuren open en daken omhoog en... hallo trouwens. Hallo. Jij komt uit Doesburg. Kijk. Ja, nee, Nog onder de ik cirkel. weet nee, grapje. Maar Louieke heeft ons verteld over hele mooie herinneringen die jullie aan het busje hadden. Bijvoorbeeld de keer dat zij was toen 1, als ik het me nog goed herinner, toen zijn jullie naar Texel geweest. Klopt. Ja. Ja. En nu is er is er nog eentje bijgekomen. Ja, 9 maanden. ja, En hij kijkt al dwars door me heen. ja. Ja, Met zo'n blik zo van, Ja, dat doet hij ook. wat maak je me nou? Ja. Dit is Chef en dit is Toos. Oh, wat leuk. Ja, Ja. Limburgs. Nou, in ieder geval Chef is een Limburgs. Ja. Ja, ja, en Toos? als papa Louieke heet, dan vind ik Chef en Toos vind ik wel helemaal... Erbij horen. heb jij ook een nostalgische naam? Loeken. Oh, Nee, die reken ik goed. Ja, mijn ouders zijn ook alle 2 Limburgers. Dus ja. ja, Limburgse. Oh, dat is grappig. Ja. Jij komt eigenlijk uit Doesburg, maar Ja. waar liggen de roots van je ouders dan? Met mijn vader in Tegelen en mijn moeder Maastricht. Wat grappig. Ja. Maar je bent echt in Doesburg Geboren. geboren. Ja. Hoe kwamen jouw ouders daar dan terecht? Ja, daar konden ze een huisartsenpraktijk overnemen. Dus Zijn toch niet allebei huisarts? ja. Nog steeds? Nee, niet meer. In Ja. rusten. In rusten, ja. Misschien maar goed ook. Ja. Want het leven van een huisarts gaat tegenwoordig niet altijd meer over rozen. Nee. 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 Klopt. Oh, hebben ze daar nou hebben ze een hut gebouwd? Ja, dat kijk. heeft ook papa gedaan, hè. Ja. En dan, nou, en het valt wel in de smaak, geloof ik. Ook bij de hond. En ook bij de hond, ja. Maar ja, de zuiltjes. Eigenlijk moeten we zuiltjes zeggen. Hè? Een kunstzuiltje. Kunstzuiltjes, ja. En die stond hier ook in Van Roy. Ja, dat klopt. Ja, in het Gouden Leeuwstraatje. Vertel er eens iets over. Nou ja, die paaltjes die lagen, die hadden ze al ergens gezien. En even kijken, hoe zat het ook alweer? Bij de verhuizing, toen we hier kwamen wonen, Ja. lagen er bij de fabriek verderop Oh ja, ja. 5 van die paaltjes. En Ja. die hebben toen heeft pap kunnen... toen uitgegraven Ja, zelfs. samen met de stoeptegels. Ja, en toen ben ik daarmee begonnen. Ja. En toen kwamen die op een of andere manier in zicht. En toen, via een of andere wethouder in Venray, zijn die paaltjes toen in dat straatje terechtgekomen. Hij wilde die daar hebben, 12. En ik noem ze de marktgangers, want het is zo'n doorgangsstraatje van winkels naar de markt heen en vice versa, zeg maar. Hè. Dus ja, en ze staan al 12 jaar. En af en toe geef je ze een klein Ja. touch op misschien. Moet Als wel, het, ja. Maar ze worden echt relatief niet beschadigd. Nee, maar ook ze staan wel in weer en wind. Dat geeft niks, want er zit een hele dikke laklaag op.
die ultraviolet licht. Dus dat gaat echt, dat kan 12 jaar mee in principe. Dat kan nog wel 12 jaar Maar mee. ik zie er hier nergens. Heb je er zelf geen? Jawel, wel, maar dat waren de eerste en dat waren die paaltjes, als je ze wil zien. Tuurlijk wil ik ze zien. Het is allemaal niet zo gewichtig. Oh, vreselijk. Nee. Hoezo vreselijk? Ik vind het vreselijk, zo dit. Ik heb me niet opgemaakt, ik heb mijn oor niet gedaan. Die kleindochter giet met oma mee, want die denkt van nou gaan we naar de pulken Ja, schieten. kijk, maar dat zien niet mijn pronkstukken, hoor. Kijk, deze, dat kijk. waren de allereerste pulkjes, die waren zelfs beschadigd. Dit zien die De man heeft uitgegraven die al. uitgegraven zien. En naar aanleiding daarvan hebben we in een of andere fabriek hebben ze een houten frame laten maken. En naar een betonfabriek gegaan hebben ze laten gieten, een stuk of 30. En zo vuren nou, gewoon een stel weg, gewoon weer eens verkocht. Maar dit is dus niet behandeld met die laklaag, hè. Dit is gewoon... En wat duistig nog meer? Want doorstijden, is dat ook van dich? Wat doorstijden tegen de moor? Nee, dat is van een project. Daar heb ik alleen de schets van gemaakt. Maar er zijn 9 platen van en dat is Verscheiden aan de grens. Kent je dat project niet? Jawel, Ja, dat is iets van... Ja, en Zo dingen er ook niet in van de bakkerij? ja, die heeft er toevallig ook... Klaus Burgers. Ja, die heeft ook zo'n project gehad. Maar niet zo succesvol als dit. Die Oh. hebben 400 mensen aan mij gedaan. Hebben allemaal zo'n 15 bij 15 stukje gemaakt. En daar zijn die composities van gemaakt. 9 keer. Heel leuk om te zien, maar... Scheid aan de grens. Ja, En waarom, wat is de achterliggende gedachte van dat project, Scheid aan de Dat grens? bestaat al een aantal jaren en dat is eigenlijk een grensoverschrijdend project. Omdat Boxmeer en Venray, weet je wel, die verbonden zich door mij. En net zoals Holthees en Smart. Holthees is Brabant, Smart is Limburg. Dus zo is dat eigenlijk geboren. En toen zien ze begonnen met een groot project in Venray, in Gijsteren, in Overloon, op het Helder. Ik heb langs de snelweg ook wel eens iets zien staan. Op een taluut of zoiets. Dat zou goed kunnen, want het Ja. was groot. En nu is het, Groots. nu is het wat kleiner gemaakt. Ja. Oké. Maar door was dat de seur. En dat doe ik ook aan mij, aan Scheid aan de grens. Oké. Soms, als kunstenaar. Of handel- en spandiensten. Want de broer van hij heeft het georganiseerd. Dat is de vuurzitter. Toevallig. Oké. Ja, oké. Nou, volgens mij duist ik meer leuke projecten. Ik heb alleen maar mijn schilderwerk, hè, mijn boetseerwerk. Ja, en maar dat ook soort- bekende Nederlanders en zo. Oh, maar dat is ook alweer een paar jaar geleden. Ja, ja dat heb ik Ja, gedaan. waar ja. staat ook alweer? Dat was een project vanuit de Lions Club, zeg maar, de Heren Lions Club. En die wilden door mij geld genereren voor het kind met spierdystrofie. En toen hebben ze bedacht, daar was moesten ze in een begeleider voor hebben, om bekende Nederlanders te laten schilderen. En die schilderijen die ze onder mijn leiding maakten dan, die gingen in een veiling hier in Venray en die brachten geld op. Zo hebben onder andere Rowan Heerzitter en mij gedaan. En dat geld, dat schilderij bracht veel op. Ik geloof wel 40.000 euro of zoiets. 40.000 euro. Ja, op die veiling. En Rowan Dat was een schilderij van Jacques. Jacques, ja, met name. Maar die anderen hebben er ook aan gewerkt. Want ik ben bij Jacques heeft hij vlakbij schilderles gehad volgens mij. Zeker. Bij Die H.V. verder- Schrijnemacher. Daar woont op de stationsweg. Ja, dat is hier een paar 100 meter verderop. Ja, dat Ben ik klopt. ooit nog eens een keer voor een reportage geweest, ja. Echt hoor. Ja. Ja, daar heeft de les gehad van Harry. Geweldige man ook, Harry. Ja, dat was een kunstenaar, maar is ook helaas overleden. Ja. Ja. Ja, we gaan Ja. allemaal een keer... Halt op, ik toch Hemel, nog hè? niet. Ik ben nog jong. die gewoon- Wat, zo oud is ik? 50? Nog niet. Nee, daar gaan we niet over hebben. 50-ish ben ik. Noem ik een bekende Nederlander die opmerkelijk was in dat Louis project. van Gaal. Louis van Gaal, dit toch? Wil ze het schilderij even zien? Ja, De kan dat? foto's. Ja, kom Ja? even mee. Kom even mee. Nou we toch bezig zien. Maar was meneer Van Gaal, was hij makkelijk? Nee, dat was aanvankelijk niet makkelijk. Daar had er misschien wel helemaal geen zin in. We kwamen in zijn domein en er waren al een paar voetballers. Ja, meneer de trainer, ja, meneer de trainer. Ik zei tegen Line, begeleider, moeten we ook meneer de trainer zeggen? Maar En wat heeft ze uiteindelijk tegen hem gezegd? meneer Van Gaal. Alsof het Sorry. de joh. kindersoldaatjes... Hier ging toevallig zo'n compilatie van de verschillende. Ik heb er nog veel meer gehad, maar dit ziet er een heel stijl. Oh, wat grappig. Onder andere de Hans Beum en Wiegel en
Paul van Vliet. Paul van Vliet. Oh, iets van Gaal. Ja, van Gaal, ja, inderdaad. Oh, kijk eens wat En een... door You Never Walk Alone en Litouwers. Cor Bakker en Weijers. Guido Weijers. En Jochem van Gelder is heen geweest een paar keer. En deze deze man, dit is ook heen geweest. Oh, de Chaka. Ja, hij zei, ik loos dat er weer vader was geworden op zijn van de 76ste of zo. Voor de 9e negende keer. Wat een man. En dit is een politicus. Die waren allemaal... dit is... Is dat nu weer Plasterk? Ja, Plasterk. Ja, zonder rood herkent ze bijna niet. Nee. Maar waarom was Van Gaal zo opmerkelijk dan? Hoe denk je? Ja, het heeft toch een beetje die positie van ik ben de trainer. Aha. Maar ook toen we aan het schilderen waren, kijk, dat is dat moment suprême. Toen was hij aan het schilderen en ik vond dat het de verkeerde kant uit ging met de kleuren. Dus ik pakte de kwast uit zijn hand en ik zeg, ik griep even in. Toen zei hij, wat doe je nou? Ik zeg, ja, nou, ik wil even een beetje helpen bij de kleursamenstelling. Toen deed ik het later nog een keer, want het ging een beetje de verkeerde kant uit. Toen zei hij, nou doe je het weer. En toen zei ik tegen mijn begeleider, dat was een man uit Kerkrade, ik zeg, dat gaat hier niet goed, zei ik zo, weet je wel. Want ik dacht, wat verdomme, dat is lastig. Maar later ging het goed, toen ging het toch goed. En uiteindelijk, toen de kwasten gespeeld moesten weer, zei ik, waar kan ik hier mijn kwasten spoelen? Oh, ik loop wel even met je mee, zei je. En toen liepen we samen op dameswc en toen stond ik de kwasten uit te speulen en de grote Louis van Gaal stond neven me met mijn emmerke. Toen dacht ik, oh, wat stond ik geen kwasten. Maar hij heeft dus daadwerkelijk iets van tegen aangenomen. Jawel, zeker. Dames en heren, volgens mij maken we historische televisie op dit moment. Louis van Gaal. Hey, Wel ja. wat een kunstenaar, zo'n fanboy. Zeg, de les uit laten lezen eigenlijk.